Actiegroep Red de Sionsberg zet bussen in om ervoor te zorgen dat mensen oerstappen van zorgverzekerde de Friesland naar een orenverzekerder. Vanuit verskate dwarpen worden mensen ophellen en naar het oerstapkantoor in Dokkum bracht. De actiegroep houdt de Friesland verantwoordelijk voor de sluiting van het ziekenhuis. De provincie jouwt zo'n ton om 12 kerken in Friesland. Het geld kan gebruikt worden voor het aanpassen van de gebouwen voor oorgebruik. Er is dan een betere exploitatie van het gebouw mogelijk. Zo kan een wc, een garderobe, een keukentje en isolatie en verwarming online worden. De wettenzuiveringsinstallatie op het Jereveen is aanpakt om de hieltijd grutter wordende stream afvalwetter aan te kennen. Dat wetter komt onder oren van de grutte nieuwe zuivelfabrieken op het Jereveen. De opkrapbeurt had een dikke 4 miljoen euro kosten. Astana, de ploeg van hutfietser Liewe Westra van de Tienje en toerwinner Nibali, maakt Takkenmeer toch meedoen om de World Tour. Dat we eerst nog net wist, omdat er onderzoek die waren naar 5 dopinggevallen bij rieders van Astana. Justioen had het hutfietsboen toch een licentie aan de ploeg. Joen en vannacht reinig waar, het wordt zo'n 4 graden. Morgen oudijs 9 graden, rein en storm. Kans op kracht 8 uit het westen.